Is. Even zien, wij maken hinnen. Nog trots. Zijn we terug? Moeten wij hier nog terug of zo? Wat moet ik doen? Ik ben er weg hinnen, man. Je maakt richting Euro Goodies. Ja, euro. Ik zet de garage op mijn map zien. En ik zet oh, ik zeg die denk ik al. Ze is achter die? Ja. Oké. Maar stel je maar, ik maak het var op, hè? Oh, dat ding is nou op green als ik jouw gas. Maar Riet, zie wat net achter die. Ja, maar die willen heel snel. Ik reed achter die, maar... Besef je, we hebben altijd wel precies dezelfde lading aan te zeggen. Ik moet even een stapje, wij even zien waar ik ben. Ja, zie Oh, je ik moet natuurlijk... Ah, nee, get goed bouwen. Ja, ik dacht al. Zo. Ik zie geen euro goodies. We zijn op een week even die telen al wat meer op het ding te krijgen. Jongens, maar heel op een stoep is het eerst, hoor. Zo. Kijk, waar Ja, stond? dat moest gewoon waar ik kijk wie, dan moest de bocht om. Heel makkelijk. Oh, Wie dus toch waar stond krijg niet. Bouwen stiert bij mij. Ja, maar doe wie niet een keer voort. Ja, omdat ik toen de bocht op kom. Dus ik ben nou rechts. En daar best Of links. Ik zie die al. Maar Ja. rechts? Wow. Ik ben een escort truck. Ja, dat is wel. Oh, daar ben je. Gas. Let's bring the even nog type ken. Hoe doe ik dat? Dus stop volgens mij Y of zo drukken. Of op I, of op E, of op tab, of het kommaatje. Dat ben meestal de common ding. Wel uurtje, zie wat? Ja. Oké. Maar steven niet in de spiegel in de gaten houden hoe Ja. dicht ik bij die ben. Kijk, nou nog wel. Nou, ze is naast me bijna. Aan de achterkant van het tellen. Oh, ik Ik rie al, jongens. Ik zit nou nice bouwen. Rie hem al? Nou naar meer, dus ze is nou naar me naast me. Ja, Nou stek achter die. Ik zei rie die hem al. ja, ze in de spiegel. Ja, maar niet al. Nou, Als je doet, had je het Oh, vraagt, gas, hè, dus kijk, doe bij samen Jongen, ik ben voor. Saford, ja. Oh, oké, gaat hij weer. Tjitsen. Staat die zwaar achter me, hoor. Ja. Maar je man? Jongen, de Sint zat te denken Oké. wat die huppele pup zou schenken. Zwart Piet zei, doe maar iets. Het is altijd beter dan niet. Oh, chill, kan je een keer Ga van die verbouwen kan gedicht begin te maken. maken. Wie maakt je rochtro? Hoe zou is het maar? Oké, Ik vind zal best. even op cruise control zetten, man. Ik val aan het idee op. Wat is dat trouwens? 4 ochtends? Ik riep gewoon jongen. Ik ken het hoe als jochend, dat is ik zo. Nee, dit is de meer realistische server, hè? Dan moet ze kijken een beetje ouder hebben, want anders kom ik nooit meer dichterbij. Nee, nee, maar die maakt ietsje harder, hè? Ik riep nou 80. Oké. Doet er eenmaal of zit hem dan maar Ik haast op riep mijn niet bumper rieden, want dan ik riep wel op meest roogse baan even. Oh, tolpoort, Oh, kijk die ellende weg. Ja. links. Dan maar weer heel duidelijk Ja, bij. dan moet het wel goed Pas dan. op, hè? Net pas. Ik in helemaal naar rechts. Liep me wel het veiligst. Ik pak de linkse, want ik ga geen trailer. Aan, Ik zou bouwen, zou ik in mijn ding rieden. ik ben er, kom maar hoor, Ik ben er toch in. Nou moet ik invoegen. Dan moet je een gasje aan. Nee, maar ik rie je nog. Ik hel je die. Oh. Wacht even. Oh. Stom ding, gooi je... Kijk, ik wil even heel kom maar. rustig. Je ding is hier. Ik ja je mix af, bij man. Ja, Ja, maar ik ga nog. dat maakt het verschil, hè? Als toen een Ik ga nog 24 ton trailer gaat, ik ben of nog helemaal niet sterk niks. bouwen. Ja. Oh ja, ik maak de eerste vraag Een al, trein. dan ken ik Wie die bij hem hier nou klaas? Wat voor een trein? Oké, ik jouw gas en begin naar de baan. De baan stopt straks. Rieder. Goed, kijk, ik nou naar de baan. Nou ben ik heel erg hard, hè? En de kerst nou weer voor me.
Richting gewoon. Ja, ik rijd nou weer 80, dus het goed is. Oké, ik Nee. rijd nou bijna 70. Ik ga mijn ding op 74 staan in mijn cruise control. Ik zet hem alleen naar 80. Nee, 84 zit er nou. 80, ja. 70. Ik rijd nou 60. Oh, dan riek ik Sander, want als ik 80 rijd, dan ben ik hem zo kwijt. Ik ben hem ook kwijt. Ik rijd nou 80. Zie je wat er nog heel lang achter. Ik rijd nou... En ik rijd oer die ochtend terug. Zag je Gas, dan gas, net, ja? gas. Ja, even aan deze kant, want dat was een peuk te zien, joh. Nee, val mij, ik rijd nou 90. Kijk even naar de andere kant. Moet er de meeste tanken? Ik kom langzaam dichter. Ik heb bijna een halve tank, dus... Wat verdomme. ik heb. Wat dan? Zie wat mijn tank is uit er. Oh, zo is dat dan? Ik weet het net. Nou, wacht eens maar bij ons op een sliep. Nee jongen, ik rijd dwars het gas in. Bij de tand. Ja. Maar aan de andere fotootje mij, dat is Christmas truc. Dan kan ik even tanken trouwens. Dan moet eigenlijk eerst even lacht wezen voor de foto. Maar ik vind die Ja, donker maar al mooie Martijn- foto's. Ja, dan moet ik nog aan therapist. Hier kast ik net tummeke in de beuken, dus ik moet direct wachten trouwens. Even opzitten. Ja, dat jet zei, dit echt, Ja. als dit echt de pompen zet is, is nou de pomp Ja, ik bezet. Ja, maar Dat- die is dat niet zien ding. pompen, maar ik kan maar bij je tanken. Je kan net Dat is al wel gaan, jammer. hoor. Oh! Opzitten. Nou, hij staat zijn motor weer. En gas. Maar hoe duw je de diesel bij? Zie je wat? Hallo? Zie je microfoon is een stuk. Oh, Zie je wat? hetzelfde. Hallo? Joe. Hallo? Ja. Nee. Hallo, hallo! Ben ik er weer? Ben je Sorry, bijna hoor. klaar? Ja, sorry, ik zie daar wat oorkabeltjes. Even achter die shit. Oh, jongen, ja, ik zei echt niet in de spiegel. Even hoe het koud is in. Zie je wat, guys? Oh ja, ik zal even rustig beginnen. Stelling naar het varen waar, want het komt net vooruit. Ja, dan best al op snel ik. Nou, lang jongen, ik ben al heel wij. Best al bijna in Wien. Jij wil vast naar die talpoort daar, want dat wordt misschien de woorden van de gym komen. Ik ga nou al een XP van 100 kilometer free room natuurlijk. Oh ja. Ik hoop dat mijn Ja. ding nog... Geen heli, zie je wat? Dan dat het niet te lang duurt. Ik zit helemaal links. Waarom? Doe Ja, maar dat- helemaal rechts. Helemaal. Dan ga ik in het midden. Dan pak ik die helemaal rood staan, oké. Ik zit bouwen Ik een ben op alle vier rechts, die van vrachthouders. Ja, 1, Stop 20. vrachthouders boven tenminste. Ik, ja, we guys. Nou, En daar zit iemand tussen en dan ben ik. Ja, dan maar snel gas, dan krijg je er nog voor. Want dat zie je wat niemand wil. Ik ben er al voor hinnen. Ja, maar ik blow op een linkerbaan rieten. Goed, zie je wat. Ik zit naast je. Zie wat die snijdt die dan gigantisch Oh, heen de al. peuk smiet er bijna gewoon. Zes even dat Ja, erop shit. moest, dan moet ik nog even in heel wat ziek kant. Ik dacht misschien rijden ze wat ouder, dan is Ik het volg die baan. Je maakt er ook trooi. Echt net precies gewoon naast me. Ik riep nou Ik ben een 90. heel eind faddy, dus... Ja, ik... Sukkel man. Oh, je moet Oh, natuurlijk ik wel rustig zie het in de rijden. Oh, dat klik je in on, shoot. Een weer. Nasty. Ja. Klik nasty. Oh, ik zie hem. Ja, maar ik riep op een linkerbaan, dus geen paniek. Gas is stond Hey, één. fuck it, begin weer met iedereen. Ik ben meer aan het krijgen. Ik riep nou 80, ik weet niet wat je in binnen, maar Ik ben gewoon achter die. hoe 4? Want die moet best... Bumperklever. Hè? Nee. Jawel. Nou, mijn spiegel best wel... Nou, 2 meters. Ja,
bumperkleven. Wat neemt u bumperkleven bouwen? Hè? Kist u Van, de achterkant van de trailer al in dat spegeltjes in bovendien? Kut, nou. Nee, bouwen. Kist u de trailer achterkant van de achterkant van voor me. van Keimpels in? Ik kijk gewoon bijna het zien hem om. Maar In dat spegeltje wat Ja, van die in het ding is. Maak trouwens ja, gewoon doe nog trop. nou gewoon roog troffie, maar aan het pas de bocht om, dat wordt nog een. Maar dan maak Oh, gewoon nee, nog trouwens net, hoor, net toch? even. Oh, daar, ja. Nou, er zit een spegeltje. Waarom krijg je nog gelijk een Daar boete? zink is wat licht van die kamer, van die ding zit. Daarom Daarom kan je zien hoe vier als Oh, Ik vanaf was wel is. ook op die oren Ik maak baan. nou naar de orde baan bouwen. Ja, dat kan. Ja? Want wie maakt je rogs? Hier maar weer rogs. Je bent een beetje in Just bouwen we voor goed de... beeld. Oh, ik zie hem nou wel. Waar? Ik rem jou bouwen. Ja. Ik zit bouwen in het zitten en ik zit die hek. Oh, het riet het heerlijk, zonder als die trailer die hulp hoeft te scoren. Dat is mooi, jong. En dan maar we nog een keer rogs. Dan biedt het uiteinde. Hier moeten wij op de kaart officieel rug terug, hè? Zo kijk. Klopt het, jong? Kassen. Ja. Gajan. de bocht om. Ja, zie wat je klikt nou eens een keer. Wow, dit neemt zo uit een brede bocht, zie je wat? Oh, kijk, kan er. Oh nee, dat tolpaardje op die dik weer. Nou, ik hier wat sneller door die bocht in. Ries er nog vlak bij me, want ik zie Nee. in de lucht. Dan rem ik even nou, want Kijk, nou tik ik alweer op, tik. ik zie nog steeds net volle lucht achter me. Tik niet nou weer, zit nou een vrachtauto tussen. Oh ja, en ik Nou, zit... ik hou remmy. Ik zit... Nee, ik rie al wel... Wel, ik moet wel houden remmy, want ik zie niet onze. Dit dat vaag dan. Ik react nog steeds achter je. Oh, scherpe bocht. Molen. Beetje een hierspeldbocht. Oh, dat vind ik altijd de leukste bochtjes van die bergdiekjes. Ja, ik ga geen trailer, dus Oh, ik een race, dikke trailer. ik race er zat erop, maar... Nou aan komt een hele scherpe hierspeldbocht, zeg maar. Oh, super. Oh, de 41. Ja. Ja, misschien valt ik dan wel mooi. Oh, ik weet het net. Ah, meestal wel, hè? Oeh, Gasjan. Gasjan? Mijne. Ja, ik moet daar best houden, Remy. Oh, als je te Ik krijgt reed snel 80. rijden, dan kan soms krijgt de vol Ja, ik rijden. rijd echt interessant, maar Ja, dit is wel een hele... ja, je hebt me wel even aan. Nou, ik het mooi. Ik ken er maar 24 in, makkelijk. Ah, ik kan niks iets van 24, maar Oh, ik weet al wel welk dikkie dit is. Kronkeldikkie dit. Kronkeldikkie, ja, die vindt het zo. Ja, Dit vaak. is waanzondig. Je maakt wel aanremmen, hè? Dus een beetje afstand houden. Ja, die ken ik echt. Kronkeldikje. Dit vind ik altijd leuke paardjes, dat terugdoet is ik op les. Die dikjes daar richting Oostenrijk heen, die ben nog kronkelijker. Ja, daar ga ik mijn dinges. Maar daar is het echt in de Helemaal bergen, achter hè? elkaar Daar in op. richting Oostenrijk of zo. Daar krijg ik een beetje bij. Dit is mooi met sturen, joh. Een mooi beetje. Dan haast echt iets te sturen. Wist wel, hoor. Dan Wee. niet alleen als het een aanslagen afslaan mag of zo. Nou haast echt iets te sturen. Oh, Skype, wat is nou? Ja, het sturen is ook wel relaxer, Sorry. want dan kist Ik ben aan het makkelijker sliepen. of erin blijven. Ja. Maar dan was als mij die paasjes, dan best het koud te Ik vieren. ben er in 1 uur en Gassen, 44 gassen. minuten. Oké. Ken ik nee, bij dat die een ding daar zijn we. Nou, dat is maar op een P, hè? Wat ding? Dan moet je ik zo'n graafplaats, ja, hoe neemt dat? Steinburg. Wat voor ding? Just wel, als die kaartje nou nog een beetje uitzoomst. Kijk, nou heel snel zien. Dan ben we krijg van binnen. Ja.
Daar was toch aan het hinnen? Nee, daar komen we wel even in. Net dat Ja. het heel gewoon is. Nee, maar ja, daar komen we wel een keer mijn lading, had ik het idee. Wat riet het mooi. Mooi alle in dezelfde trucs. Ja. Ja, ik ga een heugeren, maar... Ja, ik neem straks denk ik een heugen. Maar ik weet het eigenlijk nog net. Ik vind dit ook wel leuk. Nou, ik ga meerdere trucs in, dus had ik zin aan legen te rieden, lik in de regen. Scherpe bocht aan. Oh ja, na deze bocht. Na deze bocht komt een heel scherp. En dan moeten Ja, dan we dan snel die op? Ja, dan maar we Pak. rechts. nee, deze Al bocht valt komt mij niet. trouwens. Nou ja, mijn trailer redden wel pittig, dacht ik, maar... Oh, die valt hartstikke mooi. Ja. Oh nee, ik moet wel even houden, Remy. Nee, Jezus, best nee, een weer crazy in die wat. scherpe bocht. En dan, wat? Ja, en dan... Dit is er nou maar bijna ik- te invallen, maar zie wat. Ik weet nog net En welke dan scherpe bocht. de eerstvolgende rechts. Ik riep Naar 90 keer. Luxemburg, richting Luxemburg, zeg maar. Oeh, dit is best Ik ben al niet. terug in. Oh ja. Ik riep hem- Pittig. Shit, dit is zo makkelijk dat ze mijn trailer net Dit helft. komt er Dat wel. je in de Nee, dat tuin mag ik eerste niet. week nou steer. Nee, maar Oh. dat maakt echt breed, dat is niet echt om zich. Ja, maar dat... Oh, dit ging kijk goed. Wow, dat deed perfect, jongen. Ik schaafde maar 1 centimeter balans. Je moest een beetje terug jong. Ja, maar ik vind het wel Oh, leuk kut, om dan... verkeerde toeter in. Oh. Shit. Ik dacht wel. En die man die toeteren zat netjes nog niet. Ben je er, hè? Ik wil er heel makkelijk doorheen. Hoppakee. En ik zie je bouwen ik nog net. Ja, ik zie die wel. Just, moet je al bouwen? Nou is de bocht dan. Wees hoe Safi hier voort? Kom maar om, Ze zie wat ze ook nog in de spiegel. Ik riep achterbouwen. Komt er een vraag aan. Nou, ik riep wel Ja, even ik vooruit, want ik ben nog binnen 40 minuten. Er zit nog een heel eind tussen, maar... En dan pak ik de trailer en dan ga ik hem volgen. 100 meter Oké. tussen of zo. Ja, volgens mij helpt dat net vol, want ik kreeg yoghurt. Ja, dan kun je vast je trailer pakken. Oh, kut. Nee, Blue, even wat langzaam, dan kan je als je een hand naar die plak daar rieden, dat soort dingen. Nou, ik zie hem net. Waar ben je hem in godsnaam? Nou, ik zie daar nou wel weer. Oh, wat best 2 kilometer van jou, joh. Mooi, daar wie is het al. Ja. Nou geven we alle 90. Oh, dan ging je even wat langzaam, omdat die berg op moest. Nee, we gingen in de all aan niet. Nee, dit is gewoon een parkeerplak. Nee, Nee, wie bent als... dit Nee, is een grens. Was in die vlag hier net. Shit, er zit echt een bordje, jongens. Huh? Ja. Nee, dit is een grensding. We gaan vanuit Frankrijk Ja, ik naar... zou het leuk vertellen, maar we moeten afslagen We Luxemburg. gaan naar Frankrijk naar Luxemburg. Ja, we gaan nou Luxemburg in. Oeh, lek. Wat hè? Oh, Je gaat die Nee, maar- afslag aan en dan voort links Luxemburg in. Wah! Wow. Mooi dat ze dat op Vol- 10 zijdes bouwen. Dat ik verkeerd. Ja. Dit haast in die jongen. dat ik verkeerd. Oh, Je zit in, maar hij ik nog varang? Trolly de gastman. Ja, hallo, maar meestal niet varen, Jan, niet meer links gewoon. Luxemburg. Die komen van rechts. En ik weet van singleplayer, zie jij die dan gewoon in het terug gewoon. Ja. Zie die horen beukt er maar gewoon tussen, die riet gewoon tot gas. Die Oh. Samir. Ik ga je leg in Luxemburg. Ja, echt wel. Ik zit niet meer, want er heeft iemand zien truck er tussen beukt. Verdomme, wie ben de Kries-trucs? Daar is net doorheen. Jongen. Wie door de Coca-Cola Kries-toer hier. Hé hey, jong, let even wat onhandig. doen. Goed zo. Gasten. Zo maar jongen. Ik save hem nou even snel. Ik heb zo'n save knop op mijn toetsenbord. Wow, de rit ik in mijn trailer rollen. Jam, kom op.
Ja, maar die meesten snap ik net dat ze hun normaal Oh, gedragen lag. maat in zijn server. Want doe best hier, Heel veel lag een in één keer. Dat simulator rondwandelen, dus die truc is stuk, geen stukje in. En ik weet niet hoe het zit, maar in het echt best ik 3 toen kwijt van reparatie of zo. Ja. Wie weer achter die? Ik heb uit de reet erin toen ik weer. Nee, achter Kamp. Ik ga een reet stapel, dus ik maak rem. Voor mij is green. Oh, nou een keer. Ja, nou is je bij mij weer reed. Ja, Maar die wacht eens bouwer maar is even, ik toe moet je achter dan in de trailer pakken, dus Oh. Ik ga hier al keer lag, maar het komt misschien omdat er al keer trucks achter me rijden. Wat doorst u daar, man? Ik ga hier al keer Nee, wacht, lag, even dus een ik geloof truc misschien dan reporten. zitten weer trucks achter me. Wie komt daar erop? Ja jong, ik ken het snel even. What the heck? Kampen, kijk erin. Dat lees ik al, je Oh, nee, gewoon door wacht, de ik zet kop. anders. Chic dan. Hey! Ik ben net. Yo! Kist ik richting man of zo omkomen? Oh, vet! Mozes! Hey! Auto's! Zo! Hoe moest die rapporten? Dan druk het ik even. Slash Daar rijd je report. in je semi Dan trailer als om, die drukt me helemaal om. type die er naast staat. En dan de reden, Ik dat is stond nog blokkeren. correct. Huh? Ah, dat wordt. Bart. Oh, het was een hele lange naam, maar. Wem, ik Nee, ben die jou doet er bij. in de team. Oh, Er staat vijf. nog Vijf. organized. 4 of 8 treden. En Waar dan? ben je hem trouwens? Oh, hij is al fut. Ja, dan ben je meer meesten die gaan report. Ja. Nou maar weer hem GPS vervolgen. Waar Oké. ben je hem? Ik probeer een bochtje te maken. Wat een beetje veilig is. Maar we op zien wat Ja, ik wacht moet zien we eerst- de die jongen. Oeh, volgens mij riet ik een Bart om. Oh nee, kijk net. Oké, dit is net het slimste wat ik ooit heb dienen. Wie ben bij Ja, LKW of zo heet dat? Ik sta ergens. Meteen wat dingen afsluiten. Volg je nou bouwen richting je GPS? Waar sta je hem? Waar ben je hem? Waar ben je hem? Ik in draai op een kruispunt. Oh, en waar dus staan dat hier? heeft me heel gevaarlijk. Oh nee, hier is een busstation. Denk ik Misschien kom je niet zien op het kruispunt. Nou, ik moet even ergens keren. Het Kampen daar wachten, dan... Nee, ik rijd nou achter die jongen. Bouwen, waar Oké. waar Ik rijd best? gewoon een rondje. Oh, daar ben je nou lang net. Ik moet even een rondje rijden, hè, want er was dan... Dat wie een telefoon of zo. Waar ben je? Ik ben nu bijna bij het reparatiecentrum. Wat doorst toe bouwen? Nou, keren. Wat wie dat nou weer? Waarom maar weer keren? Op het busstation. Oh nee, dat moet Klinkt, ja, Hoe Duits die ik al speelt meer? zit altijd. op bij het busstation. Liep maar, we kennen nou een blokje die dus kijk. Oh, ho, dat was toch een kant op. Ja, ik dacht even iemand keren. Waar ben je hem? Achter. Ja, welk busstation? Kennen bouwen. Ik ben bij de... Even Ja. dicht. Ja, dat lukt. Scherp insturen. Doe maar. Ik ben bij de garage. Ja, gaat goed. Ik ben bij de Wat een garage. stuurmanskunsten bouwen. Jongens. God, dat lossen we mooi op. Kom je... Kom je met bij de garage? Ja, we komen Mozes, ook op die kleinste hoppakee. garage. Dus als dat die is, dan ben we... Ja, ik had duur autozaken achterop, dus Ja. Precies maar of we Pas kennen. op bij de garage, want dan ben al je gek. Ja, Ja, nee, ik ik fleer vind je het een ook, hoe ze hier kennen kon wel een achter orenkondom. Dus ik ga Kill ietsje was van die bij de garage. garage. Of rieden we om. hoe saas is toen vast?
Oh, jemig mensen. Ik zit Slash. vast. Moest gewoon slash report doen, dan was een band. Ja, maar ik zit vast, jong. In die garage. Ja, er staat hier midden op het dik. Die er iets in me jongen. Dat is... Wien. Ah, ik moet je op hier of niet een Is beetje nou bij dat komen. orenplakje ervoor. Nou, wie moet eerst een jimt aan, dan volg ik Ja, niet ja. GPS weg. Kennen we? Ik had 12% Ga dan even voorbij die garage bouwen, dan gaan we eerst rechts. Oh, dan gaan we eerst even de andere kant op. Ja, Ja. dat kan wel. En Ja, dan- dat zoek ik dus eerst de kwant. Daar hebben we weer Ik rie een stukje richting de GPS, want ik met je waai, want dit is, je bent al gekeken. Wat? Voorbij de garage en dan Oh, goes ja. rechts en dan pakt de routeplanner het wel weer. Ja, bouwen en ik komen er gewoon. Ik zit Ja, nou bij bouwen- die driver job. Nee. Bij zo'n verwervingsbureau. Slash report, Weg spons van, 10, dat fjouw en zonder, jongetje, stopping. blocking. Jezus. Wat? Was de dat die toets weer waar lul? je bent. Maar is de chef wat hij doet? 28. En riet ik een Barton. Oh, dan moet ik hem even naar reporten. Ja, Rima erop. Die had geen skeer dankzij hem, dus Ja, maar ik had ze remmen. Hij snijdt me nou daarna. ja, maar dan nog, dit wie net normaal. Die Hij vent, snijdt me gewoon helemaal ouw en hel me in aan de binnenkant van de baan bij de staplachten. Hé, het lijkt hier heel vol, dus we reageert ik vol letter, hè? Ik moet even best Ja, remmen. sommigen. goh, ik. Wel, Kom maar bij dat bedroetje, bij dat huisje, bij zijn bedroekescape. En daar rieden wij nou gelijk aan straks. Hoe we net eens weer rond te rieden naar dat zoekding. ja, maar daar maat zien wat ergens wees. Ben je hem er al bijna? Bouwen, dat scheelde weinig. Ja, dat groene denk je. Ja, dan maar we rechtdoor rijden. Ah, oké. Wie ben nou bij dat Luxemburg letter ding? Waar is het bedrijf, kepenkist? Oh, ik ben Ian, die verder. We zijn nou bij de... Ja, dan geven we nou rug terug. Waar ben je hem nou dan? Nee, blauw nou gewoon steen, we steeds wie rijden Sabidi. Ja, dat verschilt op welke kaart als just. Gas, zeg, hij is green bij mij. Ja, hè. Ik ga naar de sneldik, ik zie hem daar wel. Oh, dat gaat net helemaal goed, Jere. Oh, Just dat kijken? Ja, waar kom je bij? er ben Wacht, meisjes. eens wel even dat je oren niet waar bent. Ik sta midden op een Of die rijden rotonde. Waar trolleert, kom je of hem het, bij? Het ligt een Ik krak heb- op ik me wil echt routes in niet- verkeerd. niet Doet er op geen een enkel andere rotonde. verkeerd. Die oren, als je bocht het hel, je ziet trailer zit je in dat ding, joh. Dan maat er hem in achteruit smieten. Wat een Er pruts. ben ik mensen die go linksom op een rotonde. Omkom. Die kom je dan wel. Hé, dat is die rock ik weer. Ik ben op een rotonde. Ja, Ja, nou Gas. Daar ben je rek omkomen, Oké, die dan denk denken ik dat eerst ze linksom normaal op een wie de rotonde meeste matten. Rotonde is. zit er jou waar een rotonde in. Ja, die krijgt bij mij los. Hey, ben je dat? Die hier de gas die hier de gas kon, die is normaal een bocht kruisen. Dat ze kut in donker rijden, want dan haast Ja, het ik vol lucht ben nice. constant rondjes ontreden naar die rotonde. Oh, jongen. Ja, dat zie ik ook wel. Net heb je meer Yo. reed. Christmas. Ho, ho, Ah, ho. bouwen. Rijden. Merry Christmas. Wat flikt de crack op green. Wie maakt even een Dan ben mailtje? ik al een heel eind fut, maar ik wacht in de tunnel. Wie maakt even een mailtje sturen? Wie wil graag een Black Pete en Sinterklaas skin? Ja. Ik steek op het verdrijvingsvlak. Nou, jou maar gaas, want die ben er haast. Oké. Zie wat die loopt heel dreig op, wist wel? Ja, ja. Ik heb zelfs maar mijn auto's, ik weet niet hoeveel ton haak. Even 6.
Oh, ik ga me nu Gas nog Jan, doen, gas ja. Jan. Bouwen, Oh. gas Jan. En dan- Oh, kom er bijna net op. Ja, Gaat goed. dat is eigenlijk net vol. Tot ik het vraagt uit van de ziekte. Hé, die panda man, waar komt die bij? Zo. Moet je steeds waaien. Die shit krijgt nog vers. Rieden. Bouwen, Rieden. Oh, fucking Remy. I'm crazy Henky. Wow, hey. Ja. Hij ging 80 al de bocht om. Of, nou shit, dat... Ja, maar hij wie Staat hij die al? voorbij, Hey, maar dan zie Mo, je is bij toch mij stil nog of zo? naast me. Dus ik rem Oh. maar voor de zekerheid, want hij die knippel achter u, terwijl dat hij nog naast me zit. Ja, nee, sommigen zien net goed in hun spiegels, ja? En dan is de game is gewoon net goed synchronized. Wist je Ja, dat dat die zie ik Farming wel. Simulator online Oké. je spelen, dan wist De je eerste manier, die synchroniseerd. dat krijgt wat oors. Dat moet ze dus ik doen. Ze, maar ik denk, shit. als ze dat maar die staplachten durven, misschien verhelpen ze dit dan ik wel. Ja. Zo, wel natuurlijk. God, ik wou dat ik hem neem hier die weer drinken bracht. Ja, misschien is dat dan echt beter. Hoe vies is de Maar ja, wacht dat nu? maakt wel afwachtje. Ik heb er nou net vol van. Oh, ik zie die 80 wel. Mooi, Jim riet de kraan en ik riet auto's. Wie hier zal Ik geen zit kraan 4,5 hebben. van die jaar. Wat een vrachtauto van die hoor dan. Ik zal hem zwaar laten mooi naar Jacobie. Kun je naar de andere kant, hè? Naar de... We hebben maar weer del. Best wat meest hier, jong. Nog 12 vrachtauto's voor is die dik ook Ja. in. Ik riet gewoon Dit achter trouw, die, hè. hè? Maar Sjem, we schieten er hoeveel trucks dat we daar rieden. Ik ga gewoon even wat afstand, want Rijmpen we best. ik Oh, loop daar. makkelijker dan je hem op, dus Ja. Ja. ik ben ik zou wel bij hem. Je wat verdrag. Hop. Ik ga zo'n 150 pk die maar nog een ton loopt, dus ja, zo volledig naar. Ja. Nog 12 trucks. We bloeien gewoon achterin, dan rieden we maar 4. Ja, en nog een. En Pandaman. Allemaal. Jezus. Godverdomme, Achter de zie wat crazy Henky. plat op een remje. Nee, ik Wat moet heeft plat op een drukgaas? rem voor die. Maar is je sneller. Ik hier het pedalen wat metaal, dus Ik doe ja, een maar die plat Fender ik ren niet bijna net. man, dat word je dan net. Oh. Ja, Nou, ik moest plat op, als ik moest het de echt rem net niet die voor jou monster hebben. Die net snel. Oh, ik vond hem op zich nog wel grappig. Ah, ik vond het wel een leuk trucje, maar doe sissen leeg. Hier kom ik voor jou trucks dan. Nee. Oh, dat hak ik erin. Kom op Dat, vier, dat man. rit beroerd. Mooi. Gijs. Godverdomme. Ja, dat vind ik heel beroerd rijden. We rieden echt zo'n convoy, wees los aan gehandicapte convoy. Beetje toeterie. Oh, taalpoortjes, dit wordt leuk, moet zo van wezen. Ik in Tuut. Dan het is niet een plak rond de. wij hebben de ruimte. Kijk, ik al even wacht, zit ik snel. Even zien, wij hebben de ruimte. Wacht je wel Oh, even dan tot ben je ik op de nice die poort bouwen. Oh, Ik ben er nice al. die. zit. Oké, dan trek ik weer op. Er is ruimte nice me. Ja, ik ga nou voor die. Volgens zie wat met in, toch? Shit. Dit Ja, is ik zit met- mooi samen, Nou, een beetje, wij een beetje kosten communicatie, jongen, dat is perfect. Oké, doe maar. Ja, doe maar. Ja. Nee, maar wel een beetje ik wel gaas, een ja, beetje- ja, want Oh, zit maar niet Maar mooi Mauro zit er rijdt. net Ik bij zeg, van. kreeg het even op 12. Even achter me heel snel. ja, nou maar wij een foto gaan, maar Ja. dan kan je nou net die screenshot manager. Nee.
Ja, maar... Ik maak zelf dat mijn ding wil niet screenshot vol. manager. Wij Mamdel. Ik maak Och je dan. aan de rogs. Ja, dat kan. Nee, maar Oh, de tot kist wil die- foto's klikken. Trimschemes drukken. Maar F12. Ja, Oh. skybochtje. Oh nee, dat ken net. Nee, ken het die is mee Oh. F12. Dat goed, kijk goed. Ik rem iets te weinig. En ik zie door de kant op de scherm, dus ik kom in beeld zie ik me van de helft. Zie wat die git ik echt hoe de linkerbaan Baan in, hè? snel. Die is te snel. Zie wat had je... En we moeten hier weer tallen. Ja, nou, doe draait dus geen fatsoenlijke bocht. Doe draait dus door de linkerbaan in. Dat is Doe waar. kerst met deze trailer, kerstloer de achterbaan in. Het is maar een Ja. 2-persoons tal. Ja. En Maar ik knalt je in dat ding Wat op. wel een fatsoenlijke Oh, dit bocht is draaien. 2 persoon, ik zal naar de linkerkant daar. 8% schade. Jezus, Paul. Oh, ik ben Joost. Ik hoop dat het minder is dan dat Ja, dat het... ik wil net, hè. Oh ja, deze rit krijg ik trouwens wel best volle van 40.000 of zo. Nou, daar riep ik al een teertje, maar 8%. Ik reed nou met 10% Ja. schade. Ja, mooi. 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 Nee, al die dat Mooi. zwaaijacht, dat Zit die je een beetje bergen. belangrijker wie je in een groep gebouwen dat- of had dat verkeerd Mooi, gehoord? Mooi, ja. Eh, Mooi. nou, Dat die er een zit misschien wel ingegroeid bij, maar... dikke reden wie Mooi. zit ik bij die toch? Ja, ja. Gist ik naar het Christ halen, maar die vrouw die. Nee. En ik denk dat wie wel in heen beginnen. Hang hem wel. Als de fatty is die net 150 kaartjes in verkocht, moeten we naar terug. Jawel. Dat geert. Dat zei geert. En Ja, dan wie nummer 15 verkocht of zo. Zo. Ja, ik jouw gas. Maar hij is wie? Komt er in je toeterie. Ja, jou maar gas in plaats van toeteren. Maar wat Roddy Ik daar? jou vol gas. Maar je lelijke Scania. Die Scania's zijn nog best mooi, hè? Maar wat Roddy Flikker daar? op met een Volvo rieder. Oh. Ja, als Volvo keuze- vind ik het allermooist, Als maar... je keuzemaatje maakt, als het een truckcape maakt, cape is het gewoon een Volvo. Beste tuurlijk. motor, mooiste uiterlijk. Maar meesten die in een Renault rijden, die deugen van je kant. Die moeten ze echt... Ik vind die Renaults wel een mooi trucje. Die Leedse Renaults, net die dikke, die Magnums Ja. net, maar die horen vind ik wel mooie trucjes. Die meesten met ze gewoon Ik een ben tenno begonnen met Volvo. te sturen. Denno hoor. Komt er Nee. Ze mo- naar je DAF. Hé, wie die nou was? Weet dat ik nou eens lacht, Joet? Het is 12:34 en zat is in, zit Ja, het op Roos. echte tiert. Nee, dat gaat altijd oorser. Ja, maar de tiert snelheid bedoel ik. Oh, Vind ik net. Toen Het dat was. wordt wel heel lang zeker. Die zit nou pas op. Ja, maar het wordt Nee. heel lang voor die minuten. Normaal Het, knalt het in minuten, dus ja, heb je dat del. ja. Nee, hier bij mij telt er wel. Hoeveel zit kein nee. achter me? Nee, hier telt wel. Hoezo? Is de site het of niet direct nou ken je een stond? change spiel. Oh nee, maar ik kom krijg het bochtje om, ik zie je hem wel. Ah, oké. Nou, Safia riekt net van je mouw, Ja, ja? dan gaan ze dat zien, maar langzaam die. En ik maak ik net het tegen op je hem rieden, want zo krijg ik dan zie wat hij naar anker is, dan krijg ik die iedereen mee. Oh, ja. Oh, ik zie geen nou wel in de spiegel. Toen zie ik gewoon gigantisch te kleven. Zie je hem nou, ik Nee. zie wat die remmen daar voor deze Dit bocht, is terwijl mooi. ik plankje er doorheen ging, dan zeker haast we bij me op de achterbumper. Ja, dat moet wel afstand houden. Maar mijn mooie Nou, ik vrachtje, neem je net altijd. al, ik ga het ding gewoon constant vol gas, maar ja. Oh, ik jou nog Ik ken het hoe dat sneller het trainen. verhoor het zabord. Ik jou gewoon constant gas, maar de pedaal. Ik kan dan net op cruise hand, dit is constant gas. Ik ga de cruise nou op 84. of zo. En je komt wegwerkzaamheden. Nee, het is nou een mooi rocht Wist u stukje dat? nou. Oh, Utje, jij... Oh, dan komt ik een oortruk. Even een beetje bijremmen. Precies op dat stukje waar het heel Komt snel daar is. wel ergens nog een scherpe bocht Ah, aan, voor daar mij. heb ik hem dus niet. Wegwerkzaamheden? Ik kom Oh, dat krijgen zit wie de toeter in aan, maar waterman, zo klonk dat.
Hé, maar hoe gaat dat band? Zult die admin is bij daar op het scherm als die in heeft? Ja. Kan die dat waarom zien of zo? Nee, ik get gewoon. Ik wie altijd admin op San Andreas multiplayer. Dan kies gewoon view en dan tikt het idee in en dan zie je dat er inderdaad een blokkeren is of zo. Oh, daar komt hij van de andere kant. Look, kijk goed. Rem je bouw is heel stil. Ja. Ja, ik zoek de bocht om, maar dan kwam hier van de andere kant, man. Rem Dus je, ik kon die rem bocht je, in het nemen. rem je. Kom Ah! Ja, kinkrek. Hé, een rust. Ja. Ik wie ontrem je. Oh. Doe het nog eens? Ja. Al mij wel, maar... Ja, dat zeggen we juist erom als ik al. Ja, ik zit zelf bij mij in de cabine. Doe het nog eens? Bouwen, 60 miljard. Ja, ik zit in mijn cabine, zie ik het zelfs. Ja, 6 nou wel. Ja, dat cool is ik wel, maar... Als je het... Nee, omdat het hoe daar is, dan just die Dus lang Mino ik niet. zie wat. Als je midden in de Oh nacht mooi. just die Nou, dan lang kies niet nou wel. wel naar een collectie als het in Helium best. Als dat dichterbij zit, just het in Ja, maar toen zei ze het net. dat in dashboard zou wat lachen. Je best. Oh, Nee. daar. Ja, ik zit Nee, die ik ga jacht een normaal beetje op aan. klepje. Ik riet trouwens al de hele tijd Had met er wel Rut last achter. lamp erbij? Maar ik net. Kijpen, had er last lamp? Nee. Ik riet normaal. Ik Dat had is juist twee echt last niks lamp als die erbij. Nee, Rut maar dat lacht nu hoor dus. ik net. Ik volg je zie wat in achterlucht is. Ja, maar ik moet voorop rieden, hè? Ja, Oh, je stiet ik in bijna Ik stil krijg- van mij, midden op Ik een ding. kijk. Faris, oh, daar komt hij. Oh, dit gaat niet goed. We moeten stoppen. Jezus! Was de... We moeten stoppen. Die houdt wel gas. En dan moet ik ontwijken. Dat gaat krijg goed! Oh, hij zei Ja, nog hey, sorry. kom hem. Ja, hem had stop. Nee. Ja, hem had rustig, stap, ja, man. volgens het woord. Godverdomme. Dat doet er in je, man. Wat een Ja. voorlies. Oh, ik ben mijn Ja, trailer die kwijt. kunnen net botjes lezen, zeker. In de lucht. Oh, mooi. Zes, dat zie je wat. Die wie heet dan die PM. Die wie heet als die PM. Oh, zes. Ik ben mijn trailer kwijt. Hij wil... Oh, Ja, wat hij- lach- Die staat midden op het dik. Ja, ik zeg het. Die flare echt er een loft in. Ja, dat nou ik. Ja, ja, ja. Huh? Dat was mijn opheiden. Dat was mijn opheiden, Kuiper. Maar dit... Jemie, je leidt echt niet door de Zit kop. helemaal vol, hè? Hoe Zit dit ook gewoon weg. gaat. ANWB, ANWB. Waar zijn we nou? Ja, ik kom er rond. Die doet het echt Ik in constant. die trailer. Dat ongeluk is toch net zien Iemand in de zeker? wegenmaat Nee, ik mee, zoek diepe. jongen. Ja, het vraagt mij een vol bij me omhoog, man. Ja. Jee, man, die is mijn juist gestuurd, man. Dit waren 44 minuten. Ja, ik ben er alweer, hè. Maar... Hey, de kist het daar wel weer op ziek. Ik zet wel Mooi even op klassieke YouTube op Volvo, een jongen. linkje. Hey, Kist het mooi. op ziekje. Een nieuwe Volvo en een klassieke Volvo. Die wie en ik kon volgen. Ik bij hetzelfde Ja, kleur. oké. ANWB, ANWB. Daar riet Werring. Wat is er nou met gebeurd, diegene die het omleidt? Ja, leuk toch. Die. En die zei, en diegene die online zei, I will kill your family, zo zei er. Dat typte er. Nou, die vleegde de loft in en toen kwam het dwars door de dik deel. Dus we moesten naar een watje. Tot we daar bij Oké. België. Waar ben je in? Ja, dat ga ik net zit- lezen. Maar. Ze bij mij zit het aan de linkerkant van het Oh, beeld, Lex, dus dat chukt net hoppa. zo. Dus ik het naar schermen, hè? Ja, ik weet het, ik ken dit wijtje. Je riep Oh. vaker. Dat is de volgas. Ik die achter die.
Goh, dat zeg echt zaakjapig goed. Nee, dat is Die een beetje kast een die bochtje, valt echt wel 100 meter. Kom maar aan al je bochtjes, Ja, dat jongen. is Dus mooi, maar ik heb opletten. schade om in trailer het goed is. Hoe kan dat dan? Oh nee, valt mij. Ja, ik zou typen, ik zou hem reporten, maar dan druk ik op TV. Ja, die flare echt er loopt. En toen riep ik voort en dacht ik, hey, we hebben een trailer. Toen jij ik in je toeter van nu Hoe was 14 dat, trailer. Hoe best die trailer trouwens kwijtraken? En toen zei ik dat balkje, if you ride any further, you will lose your trailer. Ik hoop. Mijn trailer verliezen. Toen dat ding zit er dan gewoon achter, ja. Stier er midden op het dik. Ik ga nog geen meer knippelen, joh. Mijn routerwissers, jongen. Ja, bij mij rijdt het nou ik trouwens. Nee, het reende bij mij net. Wie gewoon droeg. Oh, Remy. Zie wat, jongen, die neemt echt, jongen. De wij helpen steeds, man. Straks kan ik hier van de andere kant komen, hè? Ja, dat hij kijk krijgt. Dat de hele Oké. tijd. Komt er in de andere kant door de bocht, zie wat, shirt hem net, bam. Zie wat, door die rebaat neem je de zeg ik hem wel achterop. Ja, Langzaam nou ja, rechts. Maar wie zoest door dan bannen? Ja, dat zeg ik Ja, wel. die fan die vol bij mij opreden, maar dat is weer net normaal. Rechtdoor op dezelfde weg het voor. Ja, dat weer bij komen. Kijk, ontwijken, jongen. Hij remt me helemaal. Ja, Jim ontwijkt hem, maar hij vegen vol bij mij op. Hij gang tot gas en toen veegde gewoon rood bij mij omhoog. Ja, dat ging 100% krijg keer goed. ik. Dat weer- Ja, dan maakt het me niks uit. Je komt drukken. Dat is minder. Oké, ik ga de hele tijd Ja, op iemand 10% draait skeer. het Toen ook, krijg ik jongen. naar Luxemburg. De Flair en al je meisjes in jongen. Ik weet niet wat ze doen, maar Tje. Oh, daar staat hij helemaal stil. Oh, dat komt kijk goed. Hey, kijk naar de trailer, maar die is nou niet gefut. Ik snap er niks van waar die trailer nu is. Wat op? Staat die stil? Oh ja. Ja, ik weet het net. Misschien had hij hem los die dan en zei hij, toen. oh yeah, we're sending another truck vriendelijk to pick of up zo, your weet load ik of niet. zo. Of hij had hem Oh, verkocht, wat? dat ken ik nog, hè? God man, Dan, ik dat rie is haar net bumper bij die. gepost. Maar dan was het. Liet die hem dan een beetje achter me of moet ik hij wou remmen? Ik shut die net en ik rie haar Wat? deuntjes hier wat doen. Sorry, Oké. ik denk Zie ik wat ben snel jongen, op. deze jongen helpt die even in, dus denk erom. Doe me een beetje aan je. Want toen Je ries bent mijn correct om shit een bocht erin. vind ik. Ze correct het puntje van die Ken trailer. die, ken ik al weer waarom? Zie je wat? Is goed, ik brouw op baan, helft, weg helft. Ja, ik zie het. Kijk het vagina nog wat. Nee, nog net. Ik is er net voorbij. Of vagina spasm. Nog net. Nog net. Bouwen! Ja, dat best Ja, ik heb ook knip elkaar. je Ja, naar die sorry af. zie je wat, ik moest remmen. Ja, ik riep nou rustig omdat ik op je wachtte. Ja, Komt straks een Barton, hè? Midden op het dik, op die binnenkant. En dan is die Bart op vlucht ook. Ik ben aan de binnenkant, want anders dan verlies ik de volle snelheid. Ik ben aan de binnenkant. En ik denk Oké. dat we aan de linksmaat dan net. Nee. Nou, ik bedoel, Was op het een links? weiheld links. Oh, ja, ja. Alweer dit zijn heel kwaad uitvoegstrookje. Ja, ik ben weer achter die. Oh nee, dit is normaal, normaal. Nee, toch terug. Oh. Dat is soms lastig te zien op die baan. Nou, dat is dus samen kennen. Aannemen boven. Op borden bovenop kist zien. Dit is rechterop, volgens de borden. Ja, als de 2 rechterop toch een paaltje, Wat dan is er is nog het gewoon 2 banen erop. Johan nog. Nou, omdat ik nog niet onder rie en ik hel je die haast in. Oh. Ik rie Sabi Sakraper netjes. Ik.
Ik ben gewoon pro. Hier is een parkeerterrein. Moeten we daar stappen? Wat hè? Even drinken of zo? Hier staan misschien wat... Oeh ja, ik wil wel wat drinken. Ja, goed idee. Oké, dan goed nog kijkt houden. En dan zetten we hem alle keer mooi even op zo'n rietje. Ja. En dan maken we een fotootje. Waarom? Nice te horen. De kerst wel, de ben wel van die parkeerplakken westen, scheef in Riede Ja, ik kerst. wil wel even stappen. Dit is wel een mooi parkeerterrein. Hier zit ben ik wel eens vaker geweest dan. Zit ik naar een tankstation? Een ritje. Nou, score of wachtkoor. Ja, volgens mij ben ik er ook als jij er geweest. Ja, want mijn Dit doe ik even verkeerd. net achteruit rieden. Ho. Nee, dat doe ik net. Ik probeer het zo even. Ik denk net dat ik goed kom. Nee, Nee, dit ik komt kan ook ook goed. nog... Kerst nou wel achteruit. Oh, die fucking Herbert. Nee, wacht maar even. Ik doe het even zo. Maar, doe maar bouwen. Achteruit, achteruit, achteruit. Bocht achteruit. Oh, ja, perfect. Kom maar, hierheen, dichterbij. De maat even hier van u is, die maat naast die Meer, Herbert meer, steen en de meer, andere maat zijn meer. vuist Ik steen. is nou- Oh, dat stukje. past niet meer. Dan skaaf ik Is maar nog z'n een. tweeën aan mijn twee. Dan net. Dus ja. Dan moest even heel dicht langs het gebouw rijden. Ja, als hel is die daar net maar niet telen. Dan skaaf ze het zien telen. Ik ga waar moet ik steen gaan? Ze even wat strakker de. Hey, what Er the is- fuck? Ik moet heel terug ons gebouw rijden. Kijper. Ah, ja, wat hè? Ik ken je niks van doen, ja. Nee, maar de zijn is dik. Nee, maar... Ik zit niks. What the heck? Oh, die hebben die got ik kort. Ja, snel veel te rijden. Maar hé, maar die trailer die stoot Nee. omheen, joh. Dik. In die trailer gaat moet lekker ik voort, ik wat schade. man. What the fuck? Maar ik heb eerst veel te Kijk, is rijden. vooruit komen. Ja, domma. Ze zit in de groen. Maak eens het in die oren rijden. Heel voorzichtig. Ja, ik blow maar schade houden. Dit is dan niks on. Doe maar. God, die ene gas kan gewoon online. Ik kreeg even een rondje. Dat werkt ik net. Wacht even, ja, door 60 of niet fast Een daarin. ontkapt Ik op zal die even trailer proberen. is. Ja, wacht, ik lag wel in een uur. Nee, je moest even een save game pakken. Ja, dat lukt Oh, niet. nou dat ga ik nou net in. Dus het is helemaal fast, want ik kan hier net in zo'n kans Ik ben komen. nou uitlacht, kom maar om. God. Zet een nasty, zie je wat. Nou, Dat mag je hem net de truc zetten, weet ik hem nou steen aan, want dan De het zie wat er naast staan. zie je dan. Dan mag je gewoon wijven. Nee, wat hij weer van plak drukt, die oren Ja, wacht even, ik drukken. moet even recht staan. Zeg uit maar die trailer. Nee. Nee, daar steek ik net, ik steek naast hem. Wat hè? Ik lag nou weer in, dus daar man bijwezen. Weet wat, dan reed ik Ja. wel even recht draaien bij. Godverdomme. Nou, goed man. even opletten dat ik 50% Lukt dat? schade. Goh. Dat is even een leuk foto, meidje. Ja, ik ben erbij. Ja, ik pak even een save game weer waarom. What the fuck? Wat? Huh? Ja, ik de 100% schade. Dit is de wedstrijd En ik van zit team. onder de groen. Ja, dat zeg Ja, ik wel. er lag die Mag in dan net weer terug, Rieder? en die Wat de veegt heck? bovenop u's. Hey, ja, ik weet al hoe dat komt. Ja, hey, wist hoe dat komt? Omdat die oren in het speeltje kwam. Ik wil no collisie staan. Ik ga geen Ja, idee dus wat het ik is nou het ben. beste dat we net op zulke parkeerplaats Ik weet het steken. nog, ik ben onder de groen drukt. Mijn auto zweeft ik gewoon onder de groen. Ja, maar dat was dan... Krijg je zulke ding. Ik weet net waar ik ben, ik kan wel eens op parkeertuin komen. Ja, Bouw, ik waar ben bist u trouwens? Nou, ik net. Ik ben 4 van het parkeerterrein hoor. Shit, perfect jongen. Ja, ik zet hem net op een netjes parkeerterrein. Ik vind hem daar wel erg nice of zo.
Die mensen die in te lachen. Ik zet een deel waar ik hem nou steen ga en ik ga nou even naar Je lacht in en uit op een no-collision zone. Wat een dikke ezels. Ik hier 100% schade. Ja, maar ik ben gewoon mijn complete truc kwijt, man. Ja, die van mij die doen de groen. Ik zeg hem het iets meer. Nou ja, ik heb hem gelukkig saved op parkeerterrein. Moest ik even was, een save knopje meidje. Dat is een knopje op toetsenbord, als die onraakt is, dan saved hem gelijk. Dus op plakken weg stilstaan, druk altijd even de knopje in. Ik sta even onder en ik sta op parkeerterrein. Kom zo uit. Ik ben er weer, dus ik zal even nee, we drinken Helly. Ik kom nou krijg een rol in. Joe. Ben je hem nou? Of ben je hem er al weer, bedoel ik? Oh, dus de hasten weer. Ik zal even wat thee pakken. Back. Ja, zet hem daar maar een beetje samen, want ik ben ook gek in fotomodus. Ja, zet hem samen deel. Ik zit nou mooi een beetje achter bouwen. Ja, ken kijk, zat toch. Ja, Ja, ik dacht ik zet hem wat dichterbij. Een beetje zo. Zo, meer? Dichterbij of? Even hier. Hoe die ik dat ik alweer? Ries. Oh fuck, nou mag ik hem helemaal weer resetten. Kut, nou ik heb hem helemaal weer om. Oh wacht even, u zijn trucs maar even nice die van bouwen. Bouwen er nou dan net. Ja, ik ga een zaal ombouwen in een zaal. Is goed. Gost er tussenin of gost En dan, om je heen? dan maar we Jelwij bouwen zien trailers in. Doe maar Oké, Jelwij maar mijn ken je wat trailers zit er- in en ik Jelwij bouwen zien. Oh, ik chef van boet nu dan. Stuur gisteren koud scherp. Beetje saap is wel. Staat Was ik er nog tussen? steen. Ben weer. Doe maar eens niks aan bouwen. Ik zie wat die ben fotomoment op die last. Oh, Ik die achterin. Sa. of druk dat ik even. Ja, nee, doe maar eens niks aan nou. Nee, ik heb foto's gemaakt. Oh, Oh, dit is mooi, dit is... ja. Sa? Dit is mooi. Ja, Misschien foto doe ik wel maatje. achter je op mijn computer. Sa, sta je erbij bouwwerk.
Nou, zeg kijk een foto, meidje. Fotomodus. Oh, weet ik niet. Oh, dan komt hij in achterhuis. Ik ga hem nog een mooie foto kunnen maken. Hoe hast du die lamp mond in fotomodus? Ho, wacht Die even. is 2 lampen niet. De laatste keer dat ik hem uploadde op World of Trucks disconnecte ik. Ja, die wachten wel even. Oh. Maar het is gewoon 80 van. Oh. Hey. Problemen met dit gesprek. Ja. Ik weet het. Dat komt omdat ik bezocht een foto uitlaat. Gadverdamme, en ik ga je een roltje erop, mijn naam. Dat plakt dat de ziekte, dat is net goed. Ben je voort? Maar humor heb nee. Wat gebeurt Kijk, nou? du bist nooit het Zag speeltje. je even dat er net iemand op mijn plaaksteen zit. Ik maak humor heb nee. Nee, er zit niemand tussen nu. Het is wel handig dat er nou eens een naam onthoudt. Dan hoef ik alleen maar play te drukken en dan ben ik klaar. Oh ja. Er is een afvraag dat erbij komt. Met lang stilstaan, zie je wat? Dat was lastig. Dan gaan ze die beveiliging gaan ze dus oplost. Maar het eerst goed net vanwege beveiliging. Sloffe pindashit. Alweer? Nee, juist winnen ze net slof. Lust de poeder na Die die wordt op de in bed. inbus. Ze moesten slofwijs voordat ze hier, lekker maar doen. nog geen. Ja. Hey, de beste. Gaan we de foto's nam? Ja. Mooi, dan kunnen we rieden. Zal ik voorop? Hey, daar bist we. Check niet er goed bij die telen, bij Nederlands? Ja, ik heb foto's nog. Nou, ik riep alleen wat achteruit. Zo. Ik ben ready Ja, to go. perfect. God, dat scheelt me 1 centimeter met die schutting. Nee, hè. kom, Maar de hè? uithoeken van die Oké. telen. Wel rusten. Ja, goeie. Oh, oh. Ja. Nou, hier bouwen. Nou. Die vrachten zijn nog aan meidje. Kijk eens nog. Ja, het zou gestuurd worden. Doe maar. Ja, nou is het alweer 4 voeren. Dus het gaat net per minuut die tijd trouwens. Dit betekent langzaam al die afstuk. Verdamme, dit won net. Nee. Ja, en koeken. Iedereen doet het. Nog één, nog één. Ja, die doet Oh, het gewoon ook. eten en rieden tegelijk. Rijdt nog steeds bij mij, hè? No net. Nee, nou net. Vrij lange tunnel. Behalve als het maar zat denken, na regen komt zonneschijn. Ja, dat is wat hoop. Behalve als het in Nederland is, dan komt naar nog meer regen. Die vent wikkel aan het wekken. Ja.
Hoe dus toen net de thee drinken bouwen? Nee. Ik heb gewoon snel het wet doen. En een chocolaatje. Oh, de stiet hier onder. Zo goed. Ja. Homo. En met die rug te. Tot nota volg ik naar dezelfde route als Jim. Ja, maar met Tot die andere kant. Hey, de riet ik hier voor is. Pas op. Dat Dit denk dat. ik echt dat het de rest van de route echt gebeurt. Wat denkst? De 16 ton oud slikking of zo. Ik weet het net. Nee, ik kan drinken, Helen. Oh, Ja. Jongen, dat drink ik er altijd al en met iemand skypen ben. Ja, wat zoek ik nou doen? Ik ken het gloedje van Wietse net. Caprizon of zo? oh zo, zat dat? Ja, hij doet het nog loerder. Eh, Top fijn is. oh, dit hij dat? Ik wil, ik denk wat door Laat van. op de middelste. Top fijn. Hey shit. Ja, ik krijg een dolfijn. Kijk er gewoon. Wat voor geluid maakt die heb ik alweer? Dolle Wouter. Wouter doet. Oh ja. Ja, maar je lukt het net. Maar dan loerder. En ik zit altijd in de klasse. Dat zei je toen ik zo daar hoor. Wat? Dan toen je dat ding. Ja, die naast moest er je. blij dat ik stond, kijk van. Ja, je hoort de hele tijd bij Rijn zitten. Oeh, dat kan krijg goed. Wat je eruit trouwens. Oh? Doe remmers. Ja, omdat we jou moesten. Hey, die vent kan wel mij in convoy. Oh, had ik een kraan. Bouwen via ik nooit het bloed erin, hè? Ja, ik veert het gewoon even. Nee, nooit, zei ik. Oh, no. Nee, ik doe het er wel een beetje let trouwens. Hetzelfde kleur, man. Nee, ik, Oh, vind, ja. ik heb het toetje gelijk met Tom erop. Ik heb hem bij X. Dus ik druk hem gelijk in. Ja, maar ik stuur hand met links. Ik ben rechtshandig, maar ik stuur met links. Nee, maar de fiest het net. Oh. Ik stuur mijn rust, maar ik ben links. Nee, dat snap ik net. Ja, dat is Maar gewoon, ik ga hem ja, op dat L is draaien. comfortabel. Ja, maar ik stuur nou ook met links. Omdat ik rechts had het schakelding. Ja, die broek ik net. Dus, oh, de riet ik weer in. Het is wel aardig druk. Wel leuker dan in die EU2 vind ik zo. Had iedereen, maar dan moet iedereen ik een beetje normaal rieden, dan is het helemaal leuk. Daar riet ik bij die. Ja, en te vol lek dat ik. Nee, maar als toen nog gewoon normaal riest, dan is die droptekst af voorbij, ja. Dat is het juist leuk, Maar man. die in ene ding, multiplayer. en die staplacht deug ik net. En die al. stapjochen, die maat zijn Ja, gewoon sommige weg. steden Dan met is dingen het wordt goed. gedruk. Ja. Als je die Volvo's Dan in is die dat scheelt met lichtgroenige veel wat. kleur, En dan blauw-groen, je die steekt steeds hebben meer die volgens mij bij een mensen paint, die de gek zo'n opsteken. paint pack, want die ken ik net zien. Dat is de standaard kleur van mij. Ja, dat is de standaard kleur van die Volvo, ja. Ja, dan hebben ze die kleur, dat ze vaak een paint. Ja. Oh. Wie die stuk kijkt ze eens rieden? Hier die een green Ja, Ja. dan kunnen ze wel een Ah. bot erin halen of zo'n skin die wie net had. Ja, ik alleen die London skins die had ik net. Hier zag ik die oren. Oh, leuk. en met die rug erop. Ja, bij mij ook. Ik wil aan dik uit mee ik maak nog 6. Kijk, iedereen bannen die chain komt. Ja. Dat meest constant Ja, om bij meest op het scherm zijn aan bannen, dat is ik net vol. Ja, doe maar iets verder, hè.
Ja. Nou, maar er zijn meesten die ook graag belangrijk zijn, dus dan willen ze admin. After is Ja, ze gewoon willen als lekker een iets undercover doen, politie. Blijf Kijk, dat is niet echt. Die grote Hoe steden lekker is er hier bouwen. gebouwd? Ja, dat hier ik. Oh ja, dat klopt wel. Nou, zo. Hij is toen even stil. Ja, dat is zo leuk geweest. Oh, ik sta stil. Godverdomme bouwen. Waar had je les van, man? Dat weet ik veel. Auto's rijden met Je die broer de pannen downloaden of zo. Nee, die zit hier in die mee. Dus dat is Maar echt er al bij. onhouden We zien voor je een op kist. tank. Nee, die zit onder. Hé, dat is echt dat is echt onhouden voor een kist. Hey, je hebt niet de 40 nou toeting. Dat doet het al een uur. Al een. Ja, dat is toch. Jij hem dat? Daarnaast? Jij nou niks meer. Ik denk dat is wat de FIFA best. Nou, doe er iets te aardig een van jou. Oh, komt het waar? Net maar volle moeder praten, zie wat. Heel Oh, saaf. sorry. Ja, bouwen is al een aardig eind vooruit. Je maakt hem kilometers aan het alleen invoeren, hè, van deze rit. Oh shit, ik ken het Sorry. zo vol het weer. Sorry, baas. Dat is just bij F6, Sorry, hè. hè. Ik zal het nou even opzoeken. We straks mee parkeren en het wel. Ik kreeg geen screenshot, maatje. Wat een werk. Nee. Zo. Ik kijk net. Nee, alleen van welk plak naar welk plak. Oh. Nou, laat deze vraag dan eerst maar zitten. Die heeft size. Ja, het mag Ik haar zie- ook dat ik zie beetje geen, bieden. Ik heb eh, zin wat wel gereden had. Kilometers dingen. Ja. Ja. Maar Xiaomi nog wel? Ja, ja. Oké. Ik begin die langzaam in te halen, dat komt goed. Ben je heel ploeg de land, dat zit er extra beun uit je, hè? Ja, Oh, vrachtauto. die toeteruk, ja. Ja. Die had me echt indruk. Wietse komt ook online. Waarom gaat hij nou net multiplayer? Ja, mijn telefoon is haast leeg. Maar je had je multiplayer het goed, zo Dan met moet dat even downloaden. van meer dan met de vriendin. Ah, je moet even online komen. Waar, app hem even, dat er even online komen, man. Multiplayer. Oh, dit gaat niet goed, ik mobiel en Stiet die midden stil op Nou, ik kan midden hem op wel de dik. downloaden. Met je rug te. Ik heb maar heel iets bestond houden. Geef van die wij al, lul. Wat is je namelijk goed dus. Nee, kijk net. Zeg maar, kijk, was toen lekker, vriend. Ja, let Oh, maar. hier is nog voort. Je verdwijnde krijgt Ik probeer te typen naar Wietse, wacht even. opgezogen Oh, ja. in een zwart gat. Ja, maar dan weet ze, dan zit hij helemaal in Rotterdam of Grains had in garage. Ja, dan. Oh, je moet even zeggen dat ik nergens in hoor knap. Oh. Doe eerst al richting vangrail. Dan Kijk, hoe- komt die bollen, dan moet hij maar Wacht, richting wat is de het? bus Truc? Bouwen truc. Oh, dat is wel. Ja, dat had ik wel in de gaten. Wat een mieren. Doet het net. Shit, bouwen ik krijg weer van de vangrail aan. Oh, dan komt er een tuk. Oh, hier letten. Oh, Kut, kijk maar goed. Ho. Ho. zo, clear. Ik ga naar 4% op het telefoon.
Ja, hij doet het echt. Met die flauw idee. Volle wie ben is van mij hastel in Oostenrijk. Nou, vlak bij Oostenrijk al. Nou, voor jouw roeren, dan ben je niet ween. We hebben nood trouwens. Mooi bergen. Ja. Ik ben maar tot 2 uur, dus. Dikke 2 uur. Ook 84. Ik is een heuvel aan, maar ik bloem me niet aan te rijden. Ah. Wat, ik rijd zelf 89 nou. Oh, kijk nou een bericht. Oeh, die telefoon nou. Kan nog niet, Ik zou heb ook kut mooi internet. niet Oké. Wie heeft maar kut internet? Hier zit er mensen nog. Kom we 2 tuks aan. Oh, mijn Ruud wist ik nog steeds al wat rijdt al uit. Ja, dat hoor ik. Wat skeer. Ja, mooi hè? Ze doet er een bij. Oh. Maar ze doet er wel in een meer, zie je wat joh. Nee, dat komt omdat ik begin en dan moet ze eerst knap op ziekje en dan kan ze bij je pas doen. Oh, dit is een leuk plek om even te staan. Nou, ik weet net wat we hier doen. Ik geef wel even de verhaal ik wel. Doe toe jong. Nee, ik Waarom weet riest u ik de doe del? het met constant. Nee, zo, dude zit daar. Dus dat Ik is ben- een... Nou net op zide, want ik Rino nice die. Oké. Ik zal alleen een oude remje, want dan kan je fatsoenlijk om je kan ik wel achter die rieden. Ja, hier komt ik al aanscherp gedoe. Ik hoop dat ik hem in één keer heb. Ja, makkelijk ja. Doe paks de vlucht er ook erbij. Ja, Ik Rino 80 trouwens. hier handig. Het is eigenlijk wel eens lacht. Ik zie eens mijn gut lacht nu dan. Je moet wie al lang wel jocht. Ik niet nodig. Die celteler. Bij mij rijdt het, dus bij mij ik zou het verschil Wat ik maken. zei een keer te de gat uit hebben. Helemaal van Italië naar Nederland. Dat is ook wel een leuke rit. En dat rieden wij op vakantie ook altijd op paard. Dan had ik een Steam Challenge unlocked, dus van nu Van Italië naar Nederland, of zo? ja, die ritten ken ik nou wel het goed is. is. Van de ene kant Wat van maar goed, Europa ik naar de wel andere aan. kant van Europa. Nee, Ah, yes, als net een, flitst. dit is maar langer dan Kijk, ik 12.000 kilometer als het zit. Komt er een vrachtauto. Ik weet het net. Ik misschien bijna. Oh, die doet het al. Die ken ik al. Maar even wat langzamer rieden, zie wat, want ik... Even met Ik die zit de... naast je, hè, Kijper. Oh. Wie met links hou. Links. Maar ja, zie wat, die zit nice met de kutten, dus ik ken er net al. Ik vind homo. Kijk, achter die? Net rechts zo, toch? Nee, rechts wel eerst. Zat er zin al. Gewoon die denk 12 Wat wordt boven. op rem? Die vlak achter die, hè? Ja. Ik kwam erachter dat ik mijn voet naar hem doet op Kom de zo baan. een Kijper. Jezus! Oh, oké. Ah, Bouw buiten het haast wel, je ja. op te lijken, man. Is je mij? Nee, zie wat. Oké. Oh, bij mij Wat wel. is nou weer kat? Door die zie je Wat gelijk staan. je vrouw? Wat nou? Oh, ben er al. Hier nou. Waar? Oh, ik dacht al, ik maak erop. Ik lijk er net niet eens. Voor de navigatie staat ze Oh, altijd. zijn dan maar we zouden de diepte. Ja, 20 minuten. Windstuk. Oh, dat is mooi. Perfect bochtje.
Ik zie helemaal in de spiegel. Kijk, ik man. moet helemaal stappen. Ja, doe neemt een heel mooi vloeiend bochtje. Oh nee, hoor ik. En als je ziet wat op een rem, rustig naar vaart. Ja, en onder het bochtje meidje zeg ik nou even naar rechts, snel naar links, wat er nog doorkwam. Ja, dat is ook wel leuk. Ja, ik zie het vlak achter me. Ik botste haast in hem om. Deksta womprut, hè? Nou ja, ik kom nog in 2 plakken tegelijk, want ik maak eerst mee in mij. Dan hoort er iets maar in je plak. Oh, Ja, ja. dat ken ik extra van. Ken ik wel eens naar de Engel al. Volgens mij de best cap. Soms, Ja, zeker. Dat is een beetje door is. in het begin is het even wennen en dan keek ik, oh, dan heb ik wel eens handen. Dan toen ik verkeerde uitslag, terwijl dat Nou, ik wil best naar Engeland aan, maar dan spreken we één ding aan, dat we Ja, de rest die fucking Op singleplayer zich winnen een rijden. mooie natuur. Het is alleen een mooi gebied. Maar Oh. het is, Die vielen in Europoort. het is wat aan past. Oh, dat wil ik best. Dat wil ik best een keer mooi meidje in Europa. Oh, dat was net. Echt net, ergens die de vinger Dan ken ik tegen. maar de trein. Hoezo? Ja, Dat is nee, dat leuk, was hè. net via Europoort, dat was via Dover Trein is gaan. wel leuk. Of via de trein. Maar wij stapt op in Dover dan. Dover is rustiger. Oh, lekker. Ja, maar ja. dat Van is mijn iets bik in rustiger. Calais Maar dan Dover is nooit nog Remy, rustiger. Remy. Lins Discovered. Nou, dat is mooi, jongen. Calais. Hey, Oh, Stapt dat op in wel Calais en dan you gaat ze discovered a recruitment agency. Dan ga ik even sightseeing. Wat doe je me? Staplacht, Oh, hè? ik heb hem al discovered. Ah! Ook niet dat dit een rotonde weer zal liggen daar. Nee, net echt. Maar wel. Ja, wacht even, het stapt net. Het is Ja, er eerst. Ja, binder. Die meer We zijn zijn net bij het green, hè? reparatie ding. Maar ja, gewoon gas. Ja, nou de green. Ja, inderdaad. Ja, we binden er rug zo slaan. Lins is een Wauw en ik havenstaat. heen looks misschien maar dezelfde vracht. Net. Wacht, maak hem even snel in gooien, zie je wat? Dan is net. Hey, een haven nice. Zo, dit is je voor friends. Ja, ik heb Oh, dat gaat krijg goed! Die Oh ja, want anders vette dan zit hij heel jaart en kort. hier Dan zit de zul ik dik op, niks jongen. trouwen, dat is te stof. Ik rem en stuurde door de kant op. Oh, wat had ik dat mazzel van. Want ik ben natuurlijk even Nou, aan bot het bijna sightseeing. jongen. Maar er altijd op je wacht. altijd. Ja. Op een of andere manier maak ik altijd op je wacht. Ben ik altijd degene met de orde vraag naar orde land daar. Dat jij de best raar. Maar dat wie gewoon die stuwen, dat weet ik ook wel. Ach ja, maar denk. Oh, trouwens, ik sta hier midden op het dik van het jam. Ben je multiplayer, hè? Zo met zo'n dansen. Hé, Ben pakt hem net, stom ding. Ja, maar krijgt een stukje Hij weg is in, toch dus wel dan zie je. redelijk veilig. En dan pakt hem krijgt. Oh shit! Ik riep naar Oer het reparatiestation binnen. Hey Kuiper, ik riep boven die. Ja, dat had ik in de gaten. Haha. Hoe kom ik hier ooit weer bij? Kun je het keren? A la Polen was dat man. Nee, dat kennen we, dat moet je omrijden. Ik ken alleen maar rugteur. Ik kan wel achteruit weer. Dit is levensgevaarlijk. Nou, Je dan. mag even een Kijk, ik zit er best nog een route Poolse omrijden. chauffeur. De eerste en weer bouwen. Ah, dat is mooi, we komen vanzelf. Ja, die go gek had ze de afslag meeste goes nou zijn naar achteruit. Level omheeg. Ik zal even een sterkere motor Ik kijken. nou maar even boven kijken. Ja, ik En dan kan ik nog heel Europa nou rijden. Even zien. Shuk die, ik Waar is denk de shut die garage? net, helaas. Muziekje.
Ik riep naar de garage. God, die me net een post omweert. En wie is dat? Hey, zie wat, hoor, is dat verkeerd? Dat is die garage hier. Kerst ik achter u rijden. De kerst en het keren moest ik fuck? zelf altijd achter u rijden, dat is mij nou. Ja, vaag iets jongen. Waarom kies je? Ik reed even verder. trucks boven, Ik ja. zal zien hoe je verderop ligt. Zie wat keert hem daar, maar ik riep wel helemaal achter u. Huh? Oké, vaag iets. Ja, echt. Oké. Wacht, ik zou eens nog een vracht pakken. De keer blijven. Dat is informatie. Maar op een kaart ligt het kreks aan de stijl omsmast. Ja, maar straks heb ik hem hier in de buurt, moet ik dat heel even waarom? Ja. Wee. Wee. Nee, ik heb niks. Even naar links. Ik Oh, heb ja. niks. Geen Ja, ik vracht. zweer naar de Riedel garage wil staan. gewoon achter wel. Nee. Wien, weet je toch? Ja, Wien. Ja, maar ik moet eerst even die sterke motor gaan. Hm? Niks. Niks naar dingen staan. Daarin. Een van is Volvo, die heeft maar ik zo'n zal 150 zijn, pk maar ik moet motor. even wat Ja, sterke dit is wat motor met aan. iemand 120 of zo, of 660. Iets in die. Dat is wat Want met ik ken Scania van of DAF of zo. Iveco kijk nou 460 horsepower ha. Renault Premium 460 pk. De DAF had 410 nou. De Majestic had ik 410. De Man had 680. Zo, Oké. 600. En de Scania had nou een 400 HP motor. Ja, Oh, en een, ja, 400 HP. ik zet mijn nasty. Daarom gaan hulper de meesten ik Volvo. Ja. Omdat hij op level, nou wat ben ik nou, 18? Wat ben ik? Oh, dit gaat mooi jongen, maar stel je in die spiegel zetten. Oh nee, ik ben nou level 16. Nou, dan ga ik al zo 150. Nou joh. Oh, doe best mijn single truc. Even een fotootje. Perfect. Zo, even maar bouwen op een foto. Ik weet het net, zal ik zijn oren, staan die in de stoelhest, die Ja, zo'n klopt, vorm van die vrachtauto, middel, Maar zelf zal weten. ik deze hoor. Nee, ik ga geen middel, hè? Ja, ik vind die van Dijk wel mooi, maar dan ken ik die lachnis aan hem weer op hè. Ja, ken wel. Oh. Ik had er nou ook zo'n luchtbaar bovenop, maar dan had ik nog geen lampen op. Ik zal aan de uitlachen als ook even wat World of Trucks ding maatje. Oh ja. En dan cam die foto's daar wel in op zien. Zo bouwen, nou lukt het kijken of hebben we beide lading erachter. Dus dan ga ik een foto die maken. Haha. Die een gay achter ons. Knalroze truc. Zo, bevestig. Dan moest die screamers bouwen, die hebben vol mooi geloerd. Ja, die heb ik. Ik was skiemers en 12 van die oren. Want die had er vast in. Ja. Nou, dan moest Oké. die één ophellen. Want zat ik nog steeds stuk op een route naar Ween. Dus ik kan aan het Hey, ik heb trouwens een trailer naar Wien. Daar. Wacht even, maar ik even zien. Nou, dan hel ik deze op. Zie wat had ik nog de zinnenklep. Ik zal Oh. even een trailer ophellen bij de vorm. Nou een Pol.
Godverdamme, aanslag mis, druk je achteruit en Ja. midden op een snelweg. hè, De die- retargie die op die, Oh, iets te die. vier. Dat is niet echt ik nou. De retargie die op die. Nou, er rit ik niet op het dik, jong. Oh Dus, ja. Wat voor auto's heeft er? Met een lelijke ratauto. Skoda zeggen. Nee, Ja, als ik in nee, een Skoda's. bepaalde kom ben. Nee, Seat. Nee, Skoda. Nee, Dat is dat Seat. dat joh. liedje dan. Dat weet ik wel Skoda, eens. dat kan je echt niet missen. Dit is echt niet Seat, dit is gewoon een Skoda of een Saab. Saab ken ik nog wel eens. Nee, het is Skoda. Saab, dat nog eens. Ja, het is bij daar. Hij wil even die gas of zo ontdekken, want anders lacht hij sterk. Ik heb het hout. Nee. Ja? Haast de trailer al? Je moet er maar voorop rijden. Zo, ik sta een stukje verderop. Ik zie die net. Oh, daar, ja. Ja. Ik kan al hard Ik ga het snel rijden al. trekken. Oh. Wat haast u? Pijp? Ik sta Zie wat gaat de pijp, ja? Dat doe maar eens van voor. Stop, joh. Oh, de pijp. Oh, reden velgen? Ja. Oh, dat hier ik wel even ken wel. Oh, de komt was terug. Oké. Vuil reden. Die had ik pijp. Ik kijk over een velgen, nou reden Oh, ding. jongen. Toch, het lijkt het wel mooi bij die, Oh, hij is alweer bij reden dat bij ding mij. van, hè? Ik ga het stappen, want hoor ze... Hoe volle toeters, verzamelen je hem toeters of zo? Haast om Ik 12 ga- en nog. Ik ga weer toon Ik toeters heb op, het op ding nou. Ja, 4 winkels 17 euro. Oh, jongen, ik kon nog maar kijken Nee, op dat mag wijken. wel niet. Wat? Ja, zie wat, die rijdt me niet heel erg hoog. Ik ga er 4. Wat je gewoon rond stro. Ween zit al op een buurten. Wat? Ik rij mijn haast net ja, al, ik heb joh. heel snel gas, kun je over je ochtend toch? Ik drukte nauwelijks op de rem. Oeh, dit is, moet ik even goed houden. Bouwen best. Het is een psyche, ik zie die al lang Doe dat maar ding ergens in een de bocht, spiegels. joh. Hoe dat is. Dus ja, ik raam me gewoon zo snel op dat ik bijna het zie wat. Bijna maar die bij bijbladen. Kijmpje in de appartement. Is wel wat ziek is, hè? Gewoon rond erop. Nee, bijna cracked. Zie ik even op mijn mobieltje. Knal ik bijna te zien wat je echt kan. Dus even het snel optrekken. Ik denk dat deze jongen aan het Wat drinken nog, krijgt, want we daar het donker in lopen. Valt maar. Ja, dat mag wel opletten blijven, hè? Maar. Ja, zo snel loopt dit ding net op. Nou, het wordt maar no Links, better, toen was er erop. Oeh. Ik ben hier eind het al. Oh, ik ben naar links. Bouwen, links. Ja, ik rie naar heet dit naast. Rie ik nou via de hut, want ik zie Ik in weer, ik ging naar links. Zie je me? Ja. En waar rieden naast elkaar? Dan moet ik oude remmen of Ja, dat klopt. Hey, moet ik oude remmen of Bouwen, Nee, ben gewoon links. gasje. Nou, Ja, ik ik maar zit even die wel in de langzaam, vierde. dan kan het sneller. Doe Ook die, ring bouwen, 64. doe die snel op een hecht van mijn trailer. Zo, zie wat, dus toen staan we helemaal stil. waar lagen er op aan? 84. Dan komen we vanzelf dichterbij. Zit hij bij hem in de computerkamer of zo? Oh, Huh? Ik ga Is helemaal tegen nergens wat restaurant. maar pech. Dat is niet hij. Oeh, sturen. Nou, mijn computer staat in de Ik ga weer keer. achter die. Daar werd de tv ex tot. Ja. Ja. Wee. dan wie me hier vragen je, wat 30 toeren. Goh.
Hak. 40.000 kijkers goed. We rieden al zo'n dikke oorloeren. Oh nee, dat heb ik ook echt. Ja. Mooi vrachtje zo. Want er rijdt bij mij pijpensteel. Recent drawing. Ja, ik toch wel. Mij is het droeg, hè? Prachtig waar. Ja, bij mij is het weer droog. Ja. Dat is niet correct. Het weer voor morgen. Is Wat? nou naar dit Ja, we krijgen Nee. zware hagel. Ja, dat moet nou echt. Jongen in het werven, Ja. Heel plastic voorbij zeker. Met z'n nou naar wat zinnen. We met de Knijpen, mond, maar snel we maar zijn een in het wagen. Oetmoen, Wel aardig. Er is al 90? oetmoen, oftewel. Doe maar. tot morgen. Mama. Oftewel, tot morgen. Oetmoen, oh. Oetmoen. Nederlanders die erachter staan, hè. Oetmoen! Allemaal wijven. Ja, het barbecue weer krijgt van mij een dikke 7. Hoedsmoen. Oh, dikke lek. In het wavenmoord, het werd een regenachtige dag, maar ik zou nou naar wat zinnige Oh, periode. die is een hele brede trailer. Dat vind ik altijd het mooiste om uit te rijden. Ik zeg, hel je de parasol, maar uit de kamer bij. Wat een gezellige sfeer. Lek. Ja, nog groter dan deze. Ik ga zin in die, Ja, van die hele grutte, hè? ik ga zin in die containers. Rochterol, jongens. Recht Ik hoop zou dat je ze nou een gaan. keer eens niet bij Ik het zin dat is nog pakketmeidje een van hele trailer grote achter trailers. kerst. Ja, echt van die special transport ding. Ja, er is, mijn broer liet filmpjes zien dat iemand van die makers in deze multiplayer service ziet. Maar Ja, nou ja, dat is een truc. Hij is best een container opzetten, kist plus nog een trailer en nog een trailer erachteraan. Die controle, hè? Nou, is gewoon, ja, van die, ja, wat is het? Gewoon trailer. En dan zo'n trailer erachteraan. Gewoon zo'n grut. Ja, maar in of Scandinavië, gewoon daar krijg je zoiets, ook al nee trailers, want hij mag contracten rieden, dus ik weet niet hoe ze dat doen. Hè. Tenminste, Oh ja. zag ik dat begreep, best gewoon. Ja, maar dat wordt haast niet hier. Oh, dat doet het nog even. Weet ik net. Welke trucs trouwens? Maar die middel- nieuwe soort trucs, die komen echt nog eens een keer. Maar Oh, wanneer? Daar ben je nog mij aan het bouwen. Jawel. Nou, het wordt sowieso een paar Ja. maanden van zo'n soort kleren. Oh, dat is vet. Nou ja, dat zijn trucs best een container dan haast opzetten. dat is wel een volle Nou, die doen dus truc. een container terug en dan wordt die per pot, die komt onderstel, dicht. zeg maar. En dan kun je eventueel Ja. nog elkaar achter doen. Ik stek nog een Net container zoals ik opzetten. gewoon nee Die cabine ding. stijl haal je ook. Oh ja. Ja. Of hele night trucks. Ik zeg het al. Zijn nou hier aan de linkerhand zit de garage. Nou, dan neem ik gewoon van wal. Dan ben je wel weer een stukje verder, hè? Dan krijg ik alleen maar concurrentie in deze stadion. Wat dan? Nou, dan zit je met in Ween. Hier staat hier een garage. Hm? Daar is hier een garage. Ja, oké, maar dan nog. Oh, dan keep ik deze hier straks zeker. Ja, dat is wel handig. Sjen, dit is altijd een rustig. Dit is een rustig Wie had punt. dat bielkoor, hè? Ik in de bocht om trouwens. Wie had dat bielkoor? Dan keep ik die garage rijden. Ik breng mijn trailer heen te plakken, like het zou maar. En maar toen heen zien wat Stokes? Doe. Oké. Hey, daar is hier dus aan. Hier is kijk, daar is hier die garage. Ja. Oké, dan keep ik hem Weet ik in. net, ik maak hier aan, Op rechtsroon en 80.000. rechtsaf. Ja, ik ken nog al. Nou, bedroeg acht. Ja, dat best deed ik doe ik net, begin de kost. ondanks de no collision zone had ik net 1 raam dit hier omriet. Haha. Ik zou nou zelf een vrachtauto kunnen wisselen hier. Dus ik wil wel zin om die naar je DAF te rijden. Ja, doe maar. Door je.
Zie, ik heb even zien. Ik ben bezig, maar ik maak een stuurfout. Ik heb een Scania, ik heb een DAF, die oude Volvo, ik heb een Iveco. Parkeer toen eerst even kijken, maar dan en zul ik ik heb het die bij nieuwe parkeren. DAF. Oh, wacht even. Godverdomme, dit won het. Die worden wel even getrokken. Wat doe je zie wat ik binnen dan net, je? Nee, ik probeer er een beetje vast in te gaan. Zo, hup. Wat zeg ik Oh, niks. moet ik bijna weer stenken. Wat doet hij nou maar een heel dikke trailer hier? Hè? Zie je dat? Nee, daar. Ries nog niet naar je daf. Nee, hier is iemand die niet naar je daaf. Die heeft best mooie spook. Hè? Dat weet ik net wat de meesten Ja. soms toch. 1006 kilometer ga ik rijden. Ik ga 1500 XP. Ja, Wow, de vliegt die door de lucht hier. Hè. Oh, just dit hè. Oh. Zie wat, is dit? Moet ik dit zien hier? Hè? Oh, is dit even Wist verkeerd kijken? Oh, jongen. Oké. Oh, vraag uit. Nee, 12, dat stiet hier niet. Goh. Nee, ik vind het net zien. Ik ben nog niet Christ, parkeerd. en nog een Dior is al fut. Ja, deze is nou goed. Er staat bij mij hier een zien in beeld. We hebben ook net zien waar ik reed. mooi dik niet hoor, dat zal er bebouwde kom. Die bouwen weer de 180 toeren, maar dat verschilt hoeveel garages als toe hast. Ik heb hem voor 150 toeren gekocht. Hoe duur is die garage trouwens? Dan kijk ik de week ook een keepje ken. Oh, dat die een vrachtauto. Die heeft mooi geluid. Oh, dat is Scania. Ja, nou ja, dan hetzelfde bij mij bij 180 wijzen. Een best toe bouwen. Bij die garage bij die ik gekocht heb. Ik zal een wat lampen op mijn balken smiezen. Althans, ik zal mijn vuil Ik zal lekker even, anders ik erin even naar de naar die garage. horengarage. Waar is die garage? Ik zal even eerst wat ontdekken. Ik doe nog even een onder de balken. Eentje Ja, in best die wat voet. bewerking is. Ja. Je hebt iemand zijn trailer mee op een detail zetten. What the fuck? Oh, ik ben hier overal al west, jong. Elk plakje ben ik hoor. Hey, ho, zo goed. Wat, het scheelt ik wel niks. Ik zie het hem in je hand doen. Iveco truckdealer ontdekt. Oké. Ja, dat zei ik, oké. Nee, ik nog net overal. Ja, doe maar. Maar zijn naam is die te bouwen, dus het zal een keer. Jee bro. Ja, je stond denk ik hier mijn Ja, trailer in een mijn dwarsstudie. paard. Zeker zien dat ik hem mij neem, ken?
Enter. Oh. Oh, 10.000 Nee, maar ik zal het even wat reparatiekosten. proberen. Update winkel. Ik doe mijn vuil. Ah, hier verdwijnt. Jammer. Wie krijgt de led? Ja, dat herken ik, hè. Ik zal even een Ik denk ook, ja, stil. garage kijken. Ik maar trouwens ook wat meer Hey, Drugskeer welke heb je bal daar, heeft dat? want Want ik heb nog mijn Garages, daar allerjuiste zit helemaal bal niks bij in. Absoluut Fury. Goedjes. Dat is een mooie bal, jongen. ik heb helemaal niks van deze garage. Want, Wat belulst toen al je ziet wat. Ah! Stom filmpje, hou op! Ik rol je helemaal de dik op. Ik ken helemaal niks van. Ja, Ah! ik ga mijn truc even hebben de update. Nou, dat filmpje van dat het de garage chill is. En ik probeer nu te remmen, maar omdat ik mijn Zal truc ik alle bands wat afreed wel alleen te vast. Ik vind achterrijks net zo mooi. Ik zal even wat verder kijken. Je bent bij de gewone garage. Ik heb van die goedjes. Ik ga er band. voor en achter nou rijden. Dan ben die al just niet, dat is 5000 per stuk. Nou, ik kan straks wat wel naar rijden. Volgens mij heeft die dan die is unlock. Ik zal even kijken. Bam, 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 bam. Weet ik net. Dat denk ik alleen maar. Ik ga nou ook lampen in de grill. Ik weet. Hey, Wat is dat dan? En bovenop. goed zo. Zeg maar, is mijn jocht machine bouwen of best dan Ja, nog ik ben er nog net. Kijk, net zo stil om die vrachtauto helemaal naar te spuiten. Die vent je nice meer had op zich wel een mooi vrachtauto. Er was nog de cabine erop hadden bouwen. Nou, dat zie ik eventjes, ja. Tip moet ik maar net wel, ik nou ook doen. Eerst de bestelling annuleren. En dan even. Ja, ik had dan ook gewoon in een balkje hakken in de grill. Dan kan je wat lampjes vagen. Nee, ik had gewoon een balkje die erin. dan net zo mooi. Dus ja. Ik ga het eerst maar naar. Zeg maar, machine hoe ik het nog had. Jij, En wij best toe trouwens. ik ga nog steeds dezelfde grill, want die hoorde grills vind ik niks om. Ah. Ah, oké. Die achterste liet ik eerst naar je zo. Tja, beste Ik bestelling. zit Ik heb alleen te vast. in de garage. Oké, ik ga niet naar. Nou, ik moet eerst Start een door. level uplevelen, want ik heb meestal het beste. Doe me naar want, uit. Oh, dat ben ik niet van. Oh, daar is de eerste. Zo haak het nou. Oh, dat is ook leuk, ja. We moeten een Michel's, ja. Ja, daar is de reden erin, ja. Ja, maar dit is een oorsoort reet dan die. Zie je wat volgens mij uit. Ik heb zwarte vel. Ik beuk even te die heen, ja. Zeg maar even. Spokken. Zeg, ik ga nou vaak bovenop in balken. Zeg, die balken die ik had, die steekt net verkeerdje. Oh, sandbalkje. Die van mij ook net. En die vent die nice, die heb ik wel een vet trucje. Alleen die had eerst de volle lampen erin. Ah, Die bouwen hè. Hij is vet. Nee. Nou, zie wat er nou nice de lampen gewoon een maatje van een foto. Ja, die en had dan geef ik volle offline. lampen erin. Even zien. Lamp, mond. Ja, het kijk, zit het Oh, die. ik is mijn truck. Ah, dus je beter parkeren op zo'n college inderdaad. Oh, dan zeg ik maar even bed Del. Bouwen had alleen maar Ja, dan Friesland. komen Wat?
Oh, Zeker, zie wat hij bijna Green Line Friesland en... Ja, maar ik vond het Friesland net zo vol nut, hè. Dat heb ik al op mijn kenteken, hè? Doe Hastelingen Friesland. Echt een green line heb ik erop staan. Ja, ik moet het een beetje strak naast elkaar, hè? Dan mag de grutlamp mee gaan onder aan grutlucht. Die daklamp. Ja, die ben weer uitgekomen. Daar snap ik niks van. Bouwen, dus dat is helemaal in Kijpen. In Kijpen zit druk. Harem. Zie wat ik even. Zie wat, er moet even wat strakker F3 maar drukken. Ja, dat is Nee, daar was die grutlucht naartoe. F jou, ja? Nou is het wel. Ja, in fotomodus, want Maar ik ga de lampen hakken al lekker om. Zie wat? Hey, dat is uitgaan. Wat een verschil maakt dat. Een man op een foto. Flikker op Leo. Gosje mijne. Ja, ik zal even de schakelen. Hey, nog hier in dezelfde Christmas. Nou, wat een beetje ben ik nog net, ja? Oh, die Daaf die zeker ik bij op. Vind ik wel Ja. Dat kijkt of jij die erbij. Ha! Mooi. Oh, ja, ik kon nog kijk fotograferen van dat futterie. Ah. Ja, we die eigenlijk hetzelfde soort auto hebben. Zie je wat nou? Hij is trouwens wel heel sterk Tegels net zitten gezet. Nee, ik haal niet. Zo. Nee. Nou, ik ga offline en dan ga ik even singleplayer die Ja, dus hij is screenshot strak, daar hè? uploaden. Oh ja. Ja, dus die, dus krijgt mij de achterkant helemaal in Kijpen Nou, zitten omdat het druk. die multiplayer ik op een of andere Ja. manier... ja, en dan loopt er ze net op. Waarom singleplayer de screenshots uploaden? Snee maar in werk dan, hè. Oké. Ja. De hele dag aan het werk, dus now available beta for holiday update. The holiday update for Euro Truck Simulator 2 has entered beta testing on Steam. This update brings an exclusive interior version of DAF Euro 6, interior camera motion feature, faster saving, several audio improvements, as well a couple of gameplay changes. Oh. Ik zou even zien wat er op die blog staat. Nog meer van update. Oh, die interieur van die DAF is vet. Oh, dat zou die nieuwe skin ik wel wezen die meesten gaan. Nieuw interface voor showrooms. Nieuw showroom interior. Nieuw look for small truck dealers. Faster Dat is autosaving, best gameplay improvements. Oh, dat is ook handig. Interior camera motions feature. Camera can now simulate movements of the player's body and motion of the truck seat. Oh, vet. Smart cruise control, retarder will now be used automatically. Trailer brake. Oh, dat is ook wel vet. Support for second reverse gear. Trailer break. Support for holiday content. Dat is... Ja. Wanneer komt die? Van mij dat 1.15. For a majority of our player, it is of course wiser Dat is to die stick with the update. official build of the game that are properly tested before the Is dat release. wel 1.14 But of if is you dat want al to take a sneak 1.15? peek at what it's coming and help us in testing the update before release, your help is appreciated. In order to access beta, blah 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 blah.
Dat is wel vet trouwens. Want dit is een speeltje, die capers die 1 keer voor €30, doe capers er wat expansions bij. Ja. Maar krijg steeds meer updates. Dat is wel vet. Dat ben net volle Ja. speeltjes Nee. die tot Safi en dan prutte extra ding toevoegen. Er komt steeds meer bij. Ja, die DLC, daar verzin je ze dan wel weer om. Ja, er komt aan DLC bij. Er komt van alles bij, jong.